Het Limburgs is een regionale taal, maar geen officiële Rijkstaal. Sjögel. Een sjoggel. Sjoggel. Het Friesk daarentegen is wel een Rijkstaal en dan mag je dus gewoon de eed afleggen in het Friesk. Dat ontjeet ik. Maar wieso mag dit niet in het Limburgs? Want uit onderzoek bleek namelijk dat bijna de helft van de Limburgers thuis ook Limburgs spreekt. Zeeborg. Goed, majesteit, dat hebben ze goed gezegd. En daarmee gebruiken we een taal veel dikster dan de Friesen het Friesk gebruiken. Het hier on. En daar gaat hij weer. Een nieuwe. Hou je de kapper maar bij haar, hè? Het hier on. Dat ze dat zo mogen doen is bepaald in het Europees Handvest voor regionale talen of talen van minderheden. Het Limburgs is erkend onder deel 2. Dat betekent dat de overheid de taal wil behouden en het gebruik ervan aanmoedigt. Het Friesk zit in deel 3. En dat betekent dat Friesk een verplicht schoolvak is en door de media, de overheid en de rechtbank gebruikt mag en zelfs moet worden. Volgens de wet mag en kan je dus meer met het Nederlands en het Fries dan met ons Limburgs. Een ander verschil is dat het Fries een standaardtaal in geschreven vorm heeft. Zie je dat hij al gebeuren, een standaardtaal voor alle Limburgs. Wat zeggen, wat zeggen, wat zeggen. Wat is het Limburgse woord bijvoorbeeld voor mooi? Is dat schoen, is dat schön, is dat schwan? En wie spreken voor dat uit en hoe leggen voor de klemtoon? Zeg maar. Ik verstand een man, verdwenen nesten. Naast de taal heeft het Fries provinciebestuur zich hard gemaakt voor de erkenning van het Fries als officiële rijkstaal. Want het verschil tussen een erkende regionale taal en een officiële rijkstaal naast het Nederlands is vooral een politieke aangelegenheid. En dat heeft dan ook weer met een aantal historische feiten te maken. Voor het Fries is Kneppelvreed, Knuppelvrijdag, bepalend geweest voor de eigen taalgeschiedenis. Nou, wat was er aan de hand? In oktober 1951 moest de Friese veearts Sjerk van der Burg voor het kantongerecht in Heerenveen komen voor een verkeersovertreding. Hij wilde dat in het Fries doen, maar dat werd hem door de rechter verboden. Hij zei: officieel versta ik u niet. Nou, dat werd een ding. Er werd over geschreven, schande gesproken en de betreffende journalist werd voor de rechter gedaagd. Inmiddels was er in die tijd ook behoorlijk veel burgerlijke onrust, want waarom mocht de veearts zich niet uit in zijn eigen taal? In november 1951 moest de journalist ook voorkomen en dat liep uit de hand. Omdat er zich voor het gerechtsgebouw veel mensen verzamelden die slaags raakten met de politie toen de menigte met knuppels en waterkanonnen uiteen werden gedreven door diezelfde politie. Deze dag is de geschiedenis ingegaan als Kneppelvreed. Vervolgens werd er een commissie in het leven geroepen die onderzocht in welke mate het Friesk als onderwijstaal zou kunnen worden gebruikt. De commissie Wesselings bracht op 8 juni 1953 haar rapport uit dat als leidraad zou dienen voor de wet die een jaar later werd aangenomen en het Friesk officieel vastlegde in de Nederlandse wet. Hier in Limburg heeft zich nooit iets dergelijks als Kneppelvreed afgespeeld. En daar komt nog bij dat de provincie Friesland sinds de middeleeuwen altijd een politieke entiteit is geweest. De Friese identiteit is daarmee duidelijker, terwijl Limburg, en hiermee haar taal, eeuwenlang een versnipperd gebied was. Pas in 1815 werd de provincie Limburg opgericht, om vervolgens in 1830 met de Belgische afscheiding in tweeën te worden gedeeld. Het is dan ook niet heel gek dat het Limburgse taalbewustzijn ook pas laat op gang kwam. Maar historie is niet alles, want de overheid heeft, zoals gezegd, ook een behoorlijke rol te vervullen als het gaat over de status van een taal. Dus dan is de vraag, waarom neemt de overheid, de provincie in dit geval, geen initiatief om van het Limburgs een officiële rijkstaal te maken? L1-collega Sam Kale deed onderzoek naar streektaalbeleid en vertelt je er graag meer over. Hi, ja, daar kun je meerdere verklaringen voor opvoeren. Behalve de discussie over een geschreven standaardtaal, is het ook de vraag welke overheid zich verantwoordelijk daarvoor voelt of zou moeten voelen. Juridische erkenning die gaat altijd via de politiek. De Friezen die hebben daarvoor gestreden. Limburg iets minder. Ze vinden het niet belangrijk genoeg om er echt werk van te maken. De nationale overheid heeft destijds het Limburgs onder het genoemde handvest laten beschermen, maar kijkt verder vooral naar de provinciale politiek.
Zou je van het Limburgs een officieel erkende rijkstaal willen maken, dan zou het goed zijn als Nederlands Limburg en Belgisch Limburg daar samen in zouden optrekken om zo alle Limburgs sprekenden te vertegenwoordigen. Maar dat blijkt lastig. Onder meer omdat in België al een taalstrijd gaande is. Met name tussen enerzijds het Nederlands en anderzijds het Frans. Limburgs daar ook nog bij betrekken, dat wordt politiek gezien een moeilijke zaak. Een andere reden waarom je weinig tot geen initiatief vanuit de overheid ziet om te standaardiseren, is dat sommige wetenschappers ervan overtuigd zijn dat je de taal ook op een andere manier levend kan houden. Onderzoekers die stellen bijvoorbeeld dat het veel belangrijker is dat mensen de meerwaarde inzien van het spreken van een taal. En dat het ook maatschappelijk geaccepteerd wordt dat je de taal spreekt. Zowel in een formele of in een informele situatie. Maar meer status biedt ook meer wettelijke mogelijkheden voor een taal. En meer geld. En dat is meteen ook een andere factor. De monies. Je moet bijvoorbeeld dan ook Limburgs kunnen spreken in de rechtbank. En de rechtbankstukken moeten dan ook in de taal beschikbaar zijn. Kortom, van de overheid hoeft het niet zo per se, is de indruk. Ze voegen er vaak ook nog aan toe dat ze vooral willen faciliteren wanneer er initiatieven vanuit het veld komen. En dat ze dan er wel op willen inspringen. Maar de overheid als karttrekker voor een nog officiëlere status van het Limburgs, die kans, nee, die is niet zo goed. Ons Limburgs moet het vooralsnog doen met het stempel regionale taal. Maar het predicaat rijkstaal is misschien niet helemaal ondenkbaar. Want laten we even dromen. Stel je voor, 2040, de inhuldiging van Catharina Amalia als koningin der Nederlanden. En dan één of meerdere Kamerleden die een onvervals Limburgs hun eed van trouw zullen afleggen. Dat beloof ik. Huizing. Dat beloof ik. Jacobi. Dat verspreek ik. Weyenberg. Dat beloof ik.